we nog een band. En die band wil graag iets speciaals doen. Ook iets speciaals voor Leeuwarden. Want Leeuwarden werd op 19 oktober jongsleden opgeschrikt door een grote brand. Een ernstige brand waarbij 15 panden verwoest raakten. En waarbij een 24-jarige student om het leven kwam. Itzhard Otte genaamd. Dat was een dramatische gebeurtenis voor Leeuwarden. En de band die hier nu zo meteen gaat optreden, die hebben één grote hit gehad. En die heet The Things We Lost in a Fire. En dus is het logisch dat ze die voor deze gelegenheid aan Itzhard zullen opdragen. En dan denk ik van, potverdikke, waren we zo dichtbij. En we hebben het, ja, het is gewoon ons door de vingers heen geglipt. Zo voelt het dan. En rationeel weet je wel beter. Maar het gevoel wat daarbij komt, dat is ja, machteloosheid. Ja. Dan zie je het in de auto en dan is het om 3 uur weer het nieuws erop van de NOS. Van ja, het lichaam is geborgen op de kelders en dat is dan jouw zoon. Wie 1 uur of zo weer gebeurt en dat het de night weer van het lichaam is geborgen. Dan zit het heel onrealistisch in de auto. Anders dan Jess een verhaal en dan gaat dat oors. En nou wie het dus persoonlijk zegt van het is jouw zoon waarschijnlijk, die dus geborgen is terug. De brandweerploeg, die dat is ik niet redden kon. De brand op de kelders van Vlienen in oktober hier in Else oude binnenstad van Nederland gebeuren kennen. Historische steden binnen kwetsbaar. 4 winkels en overwentenbanen aan. En slimmer nog, er wie een dierlijk slachtoffer. Het wie de brand van de social media. Vreun zocht het slachtoffer via oproepen op Facebook en Twitter. Zo wisten een heel soort mensen dat Itzhard Otte vermist waren. De ouders, Theo en Iemke Otte, doggen haar verhaal voor 1 keer, maar wel boet en beeld. Simmers binnen een soort op het Frieske wetter. Op het stuit van de brand binnen ze in Turkije en jaren pas oren letter van de brand. De vrijwilligers van Post Noord van de Ljouwte Brandwacht worden inzetten bij de redding. Een complexe operatie die uiteindelijk net slagen. Ik praat met de hele ploeg hoe deze indrukwekkende brand die het haar nog altijd dwaande had. De brand op de kelders wie uitzonderlijk. Het begon op de kelders 29. Een 38-jarige man uit Drachten veroorzaakte de brand. Hij wie in de weer met een wrakke gaskachel. Al gauw rint de brand uit de haan. Binnen 10 minuten zit ik de poststraat 38 vol reek. De brandwacht en de gemeente Ljouwt lieten onderzoeken hoe dit koer. De inspectie Veiligheid en Justitie komt in juni met de resultaten. Wij constateren dit pand en ook het belendende pand overigens, wat van een andere eigenaar was, voldeed niet aan de minimale brandveiligheidsvoorschriften. Vlak na het uitkomen van het rapport praat ik met Theo en Iemke Otte. Ze binnen verbjusteren over de uitkomsten. Je hebt altijd nog de vraag, hoe kan het nou zo snel gaan? Ja. Hoe snel, dus 20 uur, nou dat is weer een kwartier of 4 van de melding. 4 voor jou van 6 en hij meldt met de meldkamer in Drachten. En een kwartier voor 6 en wie er al helemaal geen contact meer met hem. Hoe kan dat nou in zo'n kwartier zo snel terug een gebouw gaan? Binnen jouw of 3 panden gaan? Ja. Dat weer dus wel van u de vraag van hoe kan dat nou? En dan zul je dus een rapport en dan snap je het wel. Het Diepenbier ministerie besluit op 1 augustus om de eigenaars van de pan net te vervolgen. De familie Otte zal daarom een artikel 12-procedure aanspannen om het besluit van de officier van justitie via het gerechtshof waarom te draaien. Een paar weken na de brand filmen we de postrit 38. Het pan is dan al voor een pad stript. Dit is de trap naar de eerste verdieping. De vluchtwaai voor Itzhard. Door de enorme verstikkende reekontwikkeling kon hij hem zelfs net meer in veiligers brengen. Om een idee te krijgen van de omstandigheden bij een brand, geven we maar de Mali van Ploeg Noord op oefening. Onbekend aantal personen. Het is dus warm binnen, hè? Zwarte drap langs de ramen. Oké. Dus denk om zuurstoftekort, als we de deuren open doen, dat het niet eruit komt.
Dus je moet even voorzichtig zijn als we eromheen lopen. 1 en 2, verkennen, linksom. En ik wil 3 en 4 eerst bij aankomst bij mij houden. Als de door iepen gaat, komt de oefenrijk aan de boeten. Eén keer binnen, sjuch je neert meer. Waarom na 19 oktober vliegen hier? De eerste wijn van de brandwacht wordt inzet op bestrijding van de brand op de kelders. De ploeg van Post Noord van de Ljouwte brandwacht, de 120, komt als tweede aan en gaat voor de redding in de Poststraat. We waren bijna ter plaatse. We reden over het bruggetje heen, iets daarvoor. En toen zei de alarmcentrale, er zit nu nog iemand in. En die zit aan de achterkant. Nou, daar heb ik volgens mij naar achteren geschreeuwd, wij gaan aan de achterkant, dus die is van ons. En in dezelfde route heb ik tegen Adrie gezegd van, wij gaan aan de achterkant, wij gaan op de redding. Nou, dan weet hij, ik moet gaan blussen. Zover hij dat komt natuurlijk. Maar... Ja. Nou, dat was wel even dat was moeilijk. Je weet dat het oude panden zijn. Ja. En 10 keer verbouwd door de jaren heen. Er is een flinke vuurbelasting in. Het is niet een betonnen hokje wat links zit de trap en rechts zit de keuken enzovoort. Het kan heel complex zijn. Ik heb totaal geen flauw idee waar je heen loopt. En jullie kwamen daar binnen? Nou, de deur open en toen kwam er gelijk al een hele muur van zwarte rook kwam naar buiten toe. Dus dan weet je, je stapt de drempel over en je ziet eigenlijk niks meer. Dus zo ga je naar binnen toe. Dus met z'n tweeën, Dirk en ik, maskeren, jezelf controleren en naar binnen toe. En dan ga je, we hebben geroepen, nou we gaan linksom. En dan ga je het pand in. En het eerste wat je tegenkomt is eigenlijk een trap naar beneden toe. En dat was ook goed. We kwamen een trapje tegen en we zijn naar beneden toe gegaan. Want je gaat van beneden naar boven toe. Je wilt ook niet dat je achteraf ergens wordt ingesloten. We wisten ook niet waar de brand was in het pand. Dus dan ga je eigenlijk vanuit je basis ga je op zoek. Ja, je ziet niks. En tot op een gegeven moment eigenlijk zegt van, we kunnen hier niet verder, of hoeven hier niet verder, want er is hier verder niks. Toen zijn we teruggelopen, de uitgang toch nog gevonden. Ja, toen kregen we de melding van, hij zit waarschijnlijk naar boven op het balkon. En zijn jullie toen ook nog dat trappetje naar boven gegaan of dat al niet meer toen? Nou, volgens mij een paar treden. Ja, een paar treden van, gemeld van, we gaan nu naar boven en een paar treden naar boven toe. En toen kregen we inderdaad het bericht van, waarschijnlijk zit hij op het balkon. De redding wordt verplaatst naar Boetenom. In het rapport van de Inspectie van Veiligheid en Justitie valt op dat er wisselend praat wordt over een balkon en een binnenplaats. 17:34. De Meldkamer Noord-Nederland meldt aan alle eenheden dat de bewoner van Poststraat 38 buiten staat op een balkon. 17:35. De ploeg van de 120 komt terug in het halletje van Poststraat 38 en treft daar de trap naar boven aan. Op dat moment roept de bevelvoerder van de 120 hen naar buiten om de redding buitenom in te zetten, via een vanuit de Poststraat zichtbaar balkon boven Poststraat 36. De Meldkamer Noord-Nederland geeft aan de 100 door dat de persoon op een binnenplaats staat en alleen te bereiken is via zijn woning. Deze mededeling leidt bij de eenheden in de Poststraat niet tot wijziging van de inmiddels ingezette reddingspoging via het balkon. Ja, want dat was eigenlijk wel de spraakverwarring, hè? Dus balkon en binnenplaats. Ja, balkon, dat is uiteindelijk wel een soort van spraakverwarring geweest. Denk ik, ik weet het niet. Maar... Het woord binnenplaats is eigenlijk nooit gevallen. Nee, hij zat op dak. Hij zat echt op dak of balkon. Dat Balkon werd of dak. Had hij zelf aangegeven, dacht ik. Ja. Dus ja. Dat is wat jullie... Dat is gewoon de informatie die jullie hadden. Want er wordt aan de 100 doorgegeven van... hij is alleen bereikbaar van binnenuit. Ja. Alleen dat... Kennelijk is dat niet bij jullie gekomen. Nee. Van dat moment af werd alles op alles zetten om het slachtoffer via het dak te redden.
Toen kwam de ladder vrij snel, die was tenminste ik vond hem vrij snel. Ja, dan zit je op Poststraat, het loopt een beetje schuin op. Dat is, we hebben vanaf het begin dat je brandwacht leert, je moet de ladder goed opzetten. In een bepaalde hoek moet het staan en dan moet 3 treden boven uiteindelijk het punt waar je dus op wil klimmen, moet die uitsteken. De veiligheden die we met ladderlopen dan hebben. Ja, en dan zet hij de ladder op. Dan is het te kort. En dan is het te kort. Dus toen hebben we gezegd van nou jongens, hij staat mij stevig genoeg. We gaan naar boven toe. Dus toen ben ik naar boven toe gegaan als eerste. En dan kom ik op mijn balkonnetje. Nou, dat is 2 keer deze tafel. Meer was het ook niet. Die zijn we wel 4 keer langs gelopen. Die zijn we, ja. Hij moet hier zitten. Hij moet hier zitten. Waar is hij nou? Dus toen Christian gewaarschuwd was, zei Christian, hij is hier niet. Hij natuurlijk, hoezo, hier is hij niet? Hij moet daar zijn. Nou ja, het is een balkonnetje, net wat ik zeg, 2 keer deze tafel. Nou, dat kan je alleen binnen 2 tellen wel bekijken. Ja, dan zeg ik, hoe is het mogelijk? Maar je verstand staat volgens mij dan even stil op dat moment. Want je denkt van, nou, als we daar zijn, dan hebben we hem. Wij hadden met z'n allen zoiets van, we kregen een bericht van, hij staat op het balkon. We hebben de ladder tegenop gezet. We gaan naar boven toe. We pikken hem op. We begeleiden hem naar beneden toe. En iedereen gelukkig. Ja, dan kom je dus boven en dan zie je niks. Nee. Dat was wel even een momentje van, maar waar is hij dan? Ja, dan zit je wel eens van GVD. Nee. En hij moest ook op het dak zijn, want dat kreeg ik door van de meldkamer. Ja. Dat was ook jullie moment, waar is hij nu? En toen reageerde ik een beetje, hij moet er zijn. Ja. Alleen hij was dat niet, dus dan maar verder. Want de meldkamer brak in. Hij staat op het dak, zeiden ze tegen ons. Dus ik zei, nou, het dakje ernaast staan. Wils de reddingsactie in volle gang is, weten Theo en Niemke Otter nog niet over wat er aan de hand is. Zij hielden de dag van tevoren nog contact hadden met de band. En inderdaad, vrij jongens zijn we nog aan het appen geweest, maar dat wifi weer in het altijd zo geweldig. Nou, de sneute jongens zoek ik nog even proberen, maar ik denk, nou ja. En toen weer de wien een keer ontvangst, denk ik, ach, nou ja, ik heb ze juist, hebben we nog contact gehad. Dus nou ja, zo'n hoorde daar wel even weg. Ik is net vanuit dat er wat wezen zo. In de tijd. Nee, zij het tussen komt. Ja. Het weer jong zelf hoor en ik zei ja, hij zou op een beetje betiert op een jongs hoor naar vrienden te barbecuen, dus hij weer helemaal naar thuis. Maar ja, wij wisten toen net dat die brand al om kwartier of 4 begon weer. Dus nou ja, hij zei we moesten rekening houden met het ergste. En nou ja, goed, toen laaide de telefoon weer del en dan denk je van ja, hartstikke vast van het stukje van ja, ernstig rekening houden, maar we gaan uit tot er net iets ergs is. Circa 17:40 uur. De ploegen van 120 arriveren op het balkon, maar treffen daar niet de bewoner aan. Ze verkennen de achterliggende woning, zonder resultaat. Een ijzeren hek belemmert hen in de route naar het dak van Poststraat 38. Een ploeg klimt over het hek en de andere ploeg haalt een slijpschijf om het hek te verwijderen. Op het dak van Poststraat 38 hangt een dichte rook die de ploegen het zicht ernstig belemmert. En toen zijn wij verder gaan zoeken eigenlijk het dak op waar we toen zaten. Met z'n tweeën breed gedaan, elkaar vasthouden, want wederom daar zagen we ook weer helemaal niks. Jan jongens zouden komen, Jelle zou hun nog even waarschuwen en ik dacht van weet je wat, ik zoek even nog wat verder, ik hou de muur vast, ik ben wel veilig. Toen hield dat dak ook op. En dan heb ik gezegd, je ziet niks. En dan maak je bijna weer een smak naar beneden toe. En er was gelukkig nog een stuk regenpijp waar ik me aan vast kon houden. Anders had ik naar beneden gelegen. Want dat was echt een stukje plat dak, zeg maar, wat in één keer dus... Ja. Achteraf bleek dat in de buurt te zijn van daar waar Itzhak zich in dit geval bevond. Kon we nog niet zien, nog niet horen. Ja, anders had ik naast hem gelegen. We stonden daar, Jelle en ik dan. En we bakten wel de kamer bij ons. We hebben hem zien liggen. Ik heb hem dus, de laatste ademhaling dus wel horen uitblazen. Je praat dan tegen hem. In de hoop van, laat hem alsjeblieft even gewoon horen. In ieder geval het idee dat hij niet alleen is. En dan sta je een goed 2,5 meter boven hem. En dan kan je er niet bij. En wij weten op dat moment ook niet van, brandt het onder hem, naast hem, voor hem.
staan we hier nog wel veilig? Hebben we het over gehad? Ja. Op een gegeven moment hebben we het erover gehad om iemand af te laten zakken naar beneden. Maar ja, op een warmtebeeldcamera kun je niet inschatten hoe diep iets is. Dus is het 3 meter. En als het 3 meter is, waar brandt het dan? En dan ben je beneden en dan, je geeft hem niet even aan van hier heb je hem. En je moet ook weer zelf een ladder hebben om er dan uit te komen. Ja, dat zijn risico's die moet je niet willen nemen. Nee. Dus daar sta je, machteloos. Ja. En je hoort je fluit gaan en je weet dat je terug moet. Ik kan me voorstellen dat dat moment dat wat het allermoeilijkste was. Ja, je moet terug en goed, je overlegt dan, hè, want Dirk en Martin waren ondertussen ook. En zeggen van nou, ik moet terug, want mijn fles is leeg. En dan weet je van ik heb nog 4 minuten ademen en dan is hij echt leeg, dan is het, houdt het op. Maar goed, je moet de hele weg nog terug. Hè. Je moet langs de hekken, over het balkon, naar beneden toe. Ja, dus die tijd heb je nodig. Heb je echt nodig. En dan kom je beneden, ik stond op een ladder. Jelle kwam, of Martin of zo, ik weet niet, kwam iemand vrij snel achter mij vandaan. En toen zei Christian van, en dan moet iedereen terug. Ja, wij hadden geen idee waarom. We dachten, nou verdomme, we zijn er bijna. We hebben hem bijna. Ik bedoel, even snel zo'n fles naar binnen toe en we gaan. Ja, niet in de gaten hebben datgene wat Christian en eigenlijk wat Jan ook gezien heeft, dat de vlammen er al uitsloegen. Ja. En dat het gewoon niet veilig meer is. Dat heb je dan zelf niet in de gaten, maar dan kom je beneden en je gaat het partijtje staan te vloeken. Ik denk, ja, waarom doet hij dat nou? We hebben hem toch bijna. 18:04. Als de ploegen van de 120 na enkele minuten terugkeren bij de schuifladder en weer naar boven willen gaan, breidt de brand zich ook aan de achterzijde ineens heftig in hun richting uit. Vanaf begin af aan bij de brandweer leer je al van, nou, als je fluit gaat, dat je terug moet. En je bent op 2 meter afstand van dat slachtoffer, wat doe je dan? Dat deed je bij jezelf over na, wat doe je dan? Nou, ik ben haast geheigd om te zeggen van, nou, 90% die zegt van, nou, die laatste 2 meter, die pak ik nog. En ik zelf ook. En nou kom je dus in een situatie, die laatste 2 meter, die hebben we dus niet gepakt. Nee. Omdat het gewoon niet kon. Ja, ik was als laatste toen van het dak af. Toen heb ik die andere jongens, die zag ik naar beneden. Ik zag het vuur eromheen heen krullen. Maar toen ben ik ook alleen bang geweest. Van, ja, wat doen we hier eigenlijk? Hier zijn we wel heel ver. Als we hier met z'n allen gewoon goed vandaan komen, dan hebben we wel geluk gehad. De brand rint uit de hand. Alles wordt inzet op brandbestrijding. Tjin Olven, Turkse tijd, komen de eerste alarmerende berichten aan op het vakantieadres van de ouders. Nou, wij zitten natuurlijk al in Turkije maar een uur tijdsverschil. Dus op een gegeven moment lijn al bed en toen kwam er een keer een telefoontje van een van de KWS. Ik denk, nou ja, bel ik maar net weer om. En toen om Nederlandse tijd, denk ik, goed 11 uur, waren we webbellen. En toen wie het Cor Rijenga van de politie in Lauwert. En die zei dus van, er is een grote brand in Lauwert en je zoon wordt vermist. En je moet rekening houden met het ergste. En zie je nog wel weer dan de eerste keer. En toen let er beller weer van, heeft u uw dochter al gebeld? Toen zei ik, nee, nog niet. Want ja, we willen haar niet onnodig ongerust maken. Nee. En toen zei hij, nou ja, hij zei, dan moeten jullie haar nu wel bellen, want de eerste tweets gaan al rond. Ja, toen heb ik haar bellen. En toen hier zij inderdaad al berichtjes binnen. En toen kreeg ik haar eerst in gesprek en toen bellen ze waarom? Omdat ze dus zelf al telefoon hier. Ja. We vliegen 4 uur van Bodrum en toen moesten we in Istanbul wel van 7 tot 11 moesten we daar wachten. Ja, dus 4 uur. Ik 4 uur verschrikkelijk uren. Ja, dan regels dingen. Dan is maar zaken bezig van kist, begrafenis, crematie, dat soort dingen is dan te bespreken op zo'n moment. En heel onrealistisch. Ja, want je moest dus heel lang wachten. Dat liep mij dus echt verschrikkelijk. Ja. En al die mensen om die heen, die hebben net in de gaten wat bij u speelt.
Dus dat... Weer geen internet, dus koest ik nergens wijzen worden van hoe wat of informatie. Of ik net makkelijk contact hebben met mensen in Nederland. Dus ja, dan is er wat. Dan zei ze van, nou, moeten we misschien al bezig met een advertentie. Ja, de meest gekke dingen betinkt staan. Ja. Ja. Ja, en dat is, dat wacht je. Hè? En dan moet je wel in Nederland. Je wil weten wat er aan de hand is en wat het nou precies is. Maar je weet nog heel tijd het hele complete verhaal zelfs net. Nee. Wij wisten niks van hoe slim de brandweer, wat er precies gebeurt. We wisten alleen dat de brandweer op de kelders en iets zat wie vermist. Dat weer de mededeling van Corrie en kom zo snel mogelijk naar huis. Ja, en hoor ik helemaal het slimste. Ja. En dan hoort dan 99% hoort dan in gedachten van, nou ja, er is misschien nog wel iets kans. 18:05. De 100 geeft door aan de meldkamer Noord-Nederland dat de brandweer zich teruggetrokken heeft vanwege het gevaar voor de brandweermensen en moet stoppen met de reddingspogingen. Dan sta je daar eigenlijk met z'n allen dan, hè? En dan is het wel even van slikken, denk ik. Ja, dan is het even slikken en staat even stil en even niemand om je heen. Nou, het duurt even 5 minuten en dan gaat de knop weer om. Want er zijn er weer andere dingen die gedaan moeten worden. Want, dat was een heftig moment. Ja. Echt wel. Ja. We hebben de flessen gewisseld, we hebben allemaal drinken gehad. En toen zijn we weer volop tegenaan gegaan. We hadden geen aflossing, we hadden niks, dus we moesten wel verder. En de vlammen sloegen eruit, we gingen eerst naar de overkant van de Poststraat. We hebben al die mensen toen nog uit het café moeten halen, uit die huizen moeten halen. Die zaten er allemaal nog in. Ging dat makkelijk? Ja, ze stonden eigenlijk allemaal voor de ramen, maar mensen hadden geen besef dat het gevaarlijk was. Nee. Totaal niet, ze bleven allemaal gewoon staan. Dus we hebben het wel allemaal eruit moeten halen. Ik vond het zelf een heel bijzonder moment, want ze kwamen allemaal naar beneden en je zegt, daar sta je dan. Ik was de enige die nog stond op dat moment. Iedereen lag op de grond, ik ben ze allemaal bij langs gegaan. Wat wil je? En ik vond het nog steeds heel dapper en moedig. En daar ben ik nog steeds heel trots op dat ze zeggen, wat het ook is, ik wil nu niks van je. Over 5 minuten, als je me drinken gegeven hebt, wat durk zijn, mag je terugkomen, dan ga ik weer wat doen. Allemaal. Ja, maar dat vond ik heel top. In het eerste half uur dan ben je echt helemaal... Nou, we hebben gewoon alles gegeven. Ja. Ik was helemaal stuk. Dat was... Maar jullie hadden niet zoiets van, nou, dit is het en bekijk het maar, nu wil ik wel naar huis. Dat denk je misschien wel, alleen als je het beeld bekijkt op de achterkant, dan kon dat gewoon niet. Als wij daar weg waren gegaan, dan was het daar op een kop verkeerd gekomen. Dan was de hele hoek afgebrand. En Christian heeft ook terecht, is bij iedereen langs gegaan van kun je nog door, kun je nog verder? Nou, dat vraagt hij natuurlijk niet om zonder reden. Nee. Nou, en dat vind ik zelf ook wel mooi, dat we met elkaar die knop hebben omgezet en we hebben gezegd van we pakken hem. Ja. Dus brand. Ja. En dan ga je over op blussing. Ja. De orendays werd duidelijk hoe de pan erin lezen. Een grote verwoesting voor een totale breedte van 24 meter. Er werd besloten dat de malje van Post Noord het lichaam bergjes zullen. Ja, je weet van hij ligt daar nog. Hij is er nog niet weg. We wisten van een andere ploeg op een gegeven moment ook van nou, die kon hem ook niet bereiken. Toen was het van ja, je weet uiteindelijk hij moet er wel weg. Hij kan er niet lang blijven liggen. Inmiddels het bedrijfsopvangteam hebben ook gezegd van ja, wat kunnen we, wat willen we, we hebben het onderling over gehad. En toen hebben we eigenlijk met z'n allen wel gezegd van ja, wij hebben geprobeerd hem er weg te krijgen. Dus willen we het ook afmaken. Ja. Voor het gevoel is het dan toch een beetje gelukt. Ja. Toch? Ja. Het was een soort van afmaken van jullie reddingspoging eigenlijk. Ja. En gaat dat dan zomaar? Mag dat? Is dat Nee, daar hebben wij met de hoogste brandweerbaas, die hebben dat overlegd. Het was ook een plaatsdelict eerst natuurlijk, dus er is ook nog een politie gebeuren. Maar gelukkig heeft vanaf het begin, moeten wij zeggen, de brandweerleiding enorm achter ons gestaan. En die hebben zich er ook hard voor gemaakt op hoog niveau. En die hebben daar goedkeuring voor gegeven. Dus daar waren wij heel dankbaar over, dat dat kon. Normaal mag het eigenlijk bijna niet. In dit geval hebben ze gezegd, nou, dat willen wij ook afronden. We zitten we waren dus op Schiphol en we zijn met de auto naar Lauwert daarin. Zelf nog? Ja,
En er weer wel familie op Schiphol die ze opvangen had. En nou ja, daar hebben we dus even praten. Nou, we gingen dan onderhouden, want dan willen ze zo snel mogelijk zien van hoe dat is. Want we hier nog geen contact hebben met orenmensen. En het hadden we die bezocht om zo snel mogelijk ter voet te komen. En dan zie je het in de auto en dan is het om 3 uur wie het nijs erop van de NOS. Van ja, het lichaam is geborgen op de kelders en dat is dan jouw zoon. Dat jij hem op de radio in de auto? Ja, dat hij weet toen weer 1 uur of zo weer gebeurd en dat het daarna op nijs weer van het lichaam is geborgen. En dan is het heel onrealistisch in de auto. Hoor dan Jesse een verhaal en dan gaat dat over. En nou wie het dus persoonlijk zegt van het is jouw zoon waarschijnlijk, die dus geborgen is terug de brandweerploeg, die dat is ik niet redden kon. Ja. Hey, ik weet nog heel goed dat we brachten hem naar beneden. En overgedragen aan de auto. En dan sta je daar. En dan ga je zitten en dan sla je in wezen met de vuist tegen de muur aan. En dan is het wel even vloeken en tieren van binnen. Wel heel stil. We zaten daar mooi op een rijtje. Maar dan denk ik van, potverdikke, waren we zo dichtbij. En we hebben het, het is gewoon ons door de vingers heen geglipt. Zo voelt het dan. En rationeel weet je wel beter. Maar het gevoel wat daarbij komt, dat is machteloosheid. Ja. Ja, en dan komt ze bij het politiebureau aan en dan stiert er eens een van de familierecherche in Korea. En ja, dan moest het opvangen en dan wie dus al zei van nou ja, het is hem. Hij is geïdentificeerd, hier materiaal bij hem. Zijn beurs, maar post. En foto's. Ja, dan is er geen ontkomen meer aan. Nee, dus het weer voor de politie al duidelijk, voordat wij er kwamen, al dat hij het weer. Ja. Identificatie wie al west is. Ja. En wat gebeurde er vanaf dat moment? Ja, inmiddels weer toen, het zat zijn vriendin Mario weer toen ik, maar hij ouders op het politiebureau. Nou, toen hebben ze dus verteld wat er gebeurd weer. En ze hebben foto's zien laten of vregen of wij Wolf net bepaalde foto's zien wonen. Ja, het giet, je jert het wel, maar het is heel onwerkelijk aan niks. Ja, je speelt een rol in een film. Ja, een hele slechte film was net in zitten. Maar wij die ik er net bewust van ben, dat erin zit, dat er echt in zit. Ja. Nou ja, en daar komt het slimste van het verhaal. Dan moet je dus naar het ziekenhuis voor identificatie. Dan laat je zoon daar in het MCL. Ja, dat weer heel... Dat weer het ergste.